Oh, wacht. Iemand belt mij. Ik word gebeld. Ah, Laura belt mij. Ik word door Laura gebeld. Hi, hoe gaat het? Hi, ja goed. Ik ben aangenomen voor die nieuwe baan. Cool, gefeliciteerd. Dankjewel. En met jou? Hoe gaat het met jou? Met mij niet zo goed. Mijn fiets is gisteren gestolen. Ik voel me vandaag een beetje passief. Dus een goede dag om iets te vertellen over het passief. Over passieve zinnen. Maar natuurlijk doe ik dit zoals altijd op een actieve manier. Oké, aan de slag. Ik ga jullie dus vandaag laten zien hoe je passieve zinnen maakt in het Nederlands. En het gaat over simpele passieve zinnen. We hebben ook passieve zinnen met er bijvoorbeeld of met extra modale werkwoorden zoals willen, zullen, kunnen, moeten, mogen. Maar dat zal ik in een latere video bespreken. Nu wil ik jullie namelijk laten zien hoe je van een normale, korte, actieve zin een passieve zin kan maken. En in het korte telefoongesprek werd al een aantal passieve zinnen gebruikt. Namelijk, ik word gebeld, ik word door Laura gebeld, ik ben aangenomen en mijn fiets is gestolen. In deze video vertel ik jullie over de beginselen van het passief. Beginselen, de fundamentals. Je ziet namelijk al bij de voorbeelden die ik heb gegeven dat we soms woorden gebruiken en soms zijn. En dat we soms door bladibladibla gebruiken en soms niet. Dus hoe werkt dat? Het verschil tussen woorden en zijn heeft te maken met de tijd van de zin. Staat de zin in de tegenwoordige tijd of bijvoorbeeld in het perfectum of imperfectum of zelfs het pluskwamperfectum. Dus dat is ook belangrijk om naar te kijken. Laten we beginnen met het kijken wat er gebeurt als je van een actieve zin naar een passieve zin gaat. En daar zijn ook 2 voorbeelden van in het telefoongesprek. Want eerst zei ik, iemand belt mij. En daarna zei ik word gebeld. Dus iemand belt mij is een actieve zin en de passieve zin is dan ik word gebeld. Oké, dus deze 2 zinnen betekenen eigenlijk hetzelfde. Alleen is dus de grammaticale structuur anders. Net als met de andere zin. Oh, Laura belt mij. Ik word door Laura gebeld. In een actieve zin heb je namelijk het grammaticale subject en bijvoorbeeld Laura. Zij is het grammaticale subject en zij is actief, want zij doet iets. Zij belt en zij belt mij. En ik ben dan, zoals we in het Nederlands zeggen, de leidende vorm. Lijden betekent suffering, meestal. I'm suffering. Het betekent dat ik dus passief ben, want Laura is actief en zij belt mij. Als je dus een passieve zin maakt, dan wordt mij opeens ik. Ik word gebeld. Dus ik is nu het grammaticale subject. Maar ik doe niks. Ik ben passief. Daarom heet het dus passief. Ja, heel makkelijk eigenlijk, heel duidelijk. Laten we nu even kijken naar wat hier dus gebeurt. Zoals ik zei, wordt bij het voorbeeld Laura belt mij, wordt mij het grammaticale subject van de passieve zin. En dat wordt dan dus het pronomen ik. Daarna wordt wat eerst het subject was van de actieve zin, Laura, die wordt nu in de passieve zin een zinsdeel met door Laura. Soms is het niet belangrijk om te zeggen door wie iets wordt gedaan of is gedaan. Zoals bij iemand belt mij, ik weet niet door wie. Dus je hoeft dan niet te zeggen ik word gebeld door iemand. Nee, dan laat je dus door puntje weg. Maar als het belangrijk is om te specificeren wie dan de handeling uitvoert,
Bij Laura is dat bijvoorbeeld belangrijk. Dan zeg je dus door Laura in dit geval. Dan zien we ook dat het vervoegde werkwoord in de actieve zin, belt, verandert naar het participium gebeld. En dat we dan een nieuw werkwoord hebben in de passieve zin, een hulpwerkwoord. En dat is wordt. Dus dat zijn de grammaticale dingen die veranderen in de zinnen. En in dit geval gebruikten wij dus worden en soms gebruiken we een vervoeging van zijn. Deze voorbeelden staan in de tegenwoordige tijd. Maar soms kun je ook een zin hebben die bijvoorbeeld in het imperfectum, in het perfectum of zelfs in het plusquamperfectum staat. En hoe maak je daar dan een passief van? Of misschien maak je geen passief van een actief, maar je wilt een passieve zin gebruiken in een bepaalde tijd. Dan moet je dus gaan spelen met het hulpwerkwoord. Ik ga eerst de actieve zin Laura belt mij, wat dus de tegenwoordige tijd is, ook in de andere tijden zetten. We hebben 2 onvoltooide tijden. Onvoltooid is unfinished of zoiets. Present, of course, tegenwoordige tijd. Laura belt mij. En het imperfectum is ook een onvoltooide tijd. En dat is Laura belde mij. Dan hebben we ook 2 voltooide tijden. Finished. En dat zijn het perfectum. Laura heeft mij gebeld. En het plusquamperfectum. Laura had mij gebeld. We zagen al, in de tegenwoordige tijd gebruik je woorden of woord. Dus ik word gebeld. Voor het imperfectum gebruik je dan de imperfectum vorm van worden. Dus ik werd gebeld. En dan gebruiken we zijn voor de voltooide tijd. Voor het perfectum, als je wilt zeggen Laura heeft mij gebeld, wordt dit ik ben door Laura gebeld. En Laura had mij gebeld. Ik was door Laura gebeld. Dit zijn de 4 tijden die je kunt maken. 1 ding, verwar het passief niet met het perfectum. Want soms maak je ook het perfectum met een vervoeging van zijn plus een participium. Bijvoorbeeld, ik ben naar de tandarts gegaan. Of bijvoorbeeld, Paul is gisteren afgestudeerd. Dit zijn actieve zinnen in het perfectum. Dan nog als laatste. Zoals ik zei, gebruik je soms dus door, puntje, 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 om aan te geven wie dan de handeling heeft gedaan. En soms gebruik je dat dus niet. En je gebruikt het niet als het bijvoorbeeld niet belangrijk is wie de handeling heeft uitgevoerd, of als je het niet weet. Dus bijvoorbeeld, toen Laura zei, ik ben aangenomen, I'm hired, ik ben aangenomen, dan is dit dus ook een passiefum zonder door, omdat het hier niet belangrijk is wie haar heeft aangenomen. Want het gaat erom dat zij een baan heeft gekregen. En dan hoef je dus ook geen door te gebruiken. Behalve als het heel belangrijk is. Ja, ik ben aangenomen door Kim. Zo, ik ga met Kim werken en video's maken. En de laatste was, mijn fiets is gestolen. Ik weet niet door wie, want als ik het weet, zou ik naar het politiebureau rennen en zeggen, mijn fiets is gestolen door deze man. Maar nee, ik weet het niet. Dus ik zeg, mijn fiets is gestolen. Dit was de video vandaag over de beginselen, de fundamentals, hoe je een passieve zin maakt. En dan ga ik later nog een video maken over meer complexe zinnen. Bijvoorbeeld met er of met modale werkwoorden. Maar je kan nu wel alvast oefenen met het maken van passieve zinnen. En dat kan in mijn online school. Als je wilt weten hoe je bij de les kunt komen, dan klik je op de link in de beschrijving. En dan kun je meteen aan de slag met oefenen en oefenen en oefenen. En dan later, als ik een andere video maak, dan kun je sneller begrijpen wat je nou moet doen. Ja, als je nog ingewikkeldere zinnen met het passiefum wilt maken. En hier kun je ook een beetje huiswerk maken, want ik heb 3 actieve zinnen
waarvan ik graag wil weten hoe ik nou het passiefum daarvan moet maken. En denk daarbij aan 2 dingen. 1. Is het belangrijk door wie iets gedaan wordt of is? En 2. Hey, welke tijd is dit? Zin 1. Iemand heeft alle chocola opgegeten. Zin 2. Kim leest mijn reactie. En zin 3. Mijn vriend verraste mij gisteren met een etentje. Dit was de les voor vandaag. Als je nog niet geabonneerd bent op mijn kanaal, doe dat dan nu. En als je mijn video's heel leuk vindt en misschien nog meer wilt leren met het lezen van teksten, het luisteren naar podcasts en mij een beetje wilt supporten, dan kun je naar mijn Patreon website gaan en daar een patron van mij worden. Nou, hartstikke bedankt voor het kijken allemaal en ik zie jullie in de volgende les. Oké, doei!